Ik zei die wel. 250 pk. En dan achter dit boordje heen. Die en dan hier. Oh, dan maak je wat indruk. Oh ja. Dit is mooi zaak. Er past helemaal beeldkoor heen. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. We zijn hier bij het VEK in Ljouwert, want er is hier het Boot Holland. Dus deze keer geen campers en tenten en vouwwijn, maar boten. Ik zei die wel. En wat is die linkzaken? Wat is dat hier? Wat is het? Naaie kambustuin. Het naaie kambustuin. Dat ziet er wel heel cool uit, vind je dat? Grut, oh nee. Ja. Die horen voest wel grut, maar dan is ze nog wel volle grutter, hè? Dat is toen een keer met Cambuur oprol, hè? Ja. Ik ga op het veld zien. Hoe kwam dit nou ook alweer te hiet, zei ze toen? Van de kooi. Van de Kooistadion. Man, dat is een grut. Cool. Kijk in die kleuren, blauw-geel. Maar wij zullen dus even zien wat voor mooi behoort hier al je lezen. Ik ben heel benieuwd. Zit wel shit. Dat doet ook. Mooi roze boordje verdeeld nog daar. Zo maar shit. Die is cool. Krijg een boord voor die. Nou, het is hier al smalle drok. Ik denk ik ben hier van eerst, maar het rent al aardig vol hier. Grutteboorden, lietseboordjes, alle maten hoor. Ja, die is mooi. Oh, de macht. Flinke motor erachter, hè? Zeker motor, hè? 74 pk. Hoeveel? 174. Alle macht. Nou, die wil wat, denk je dat? Ja, vast. Ja. Zie, dit is ook wel leuk. Een mooi licht boordje. Stuurk in het midden. Nou, we zullen even zien of we direct inschenken. Dat is natuurlijk het leukste, de binnenkant van zo'n grutteboord misschien. Lukt het jullie? Mooi. Gruttenstap, gruttenstap. Ja, kom je maar langs, hier is zaak, kijk. Oh, wat stikkend dan. Nou, ik ben dik maar aan de... Zie, hier is een douche. Kun je boeten douchen? Dat is toch handig? Ja. Mami die kant op. Nee, ik ga achter die jongen. Wat een beetje bij die blauwe. Ja, wat bij die blauwe. Zo. Ja, doe mij zo zelf, maar ik ren wel achter die jongen. Goed zo. Ja, goed. Goed. Goed zo. Even zien, hij heeft een zakenbinder al. Zie je, is mooi zitten, mooi bankje. Gewoon een dikke tablet, zeg. Mooi. Ja, maar niet op de bank. Prachtig. Nou, dan zie je een hele wachtriegen voordat we naar binnen mochten. Wie dat zou wel, je kan me ook wel even niet. Hele keukenblokken gewoon hier. Alder. Luxe hoor. Slaat het tot, maar ze net beter horen vakken. Die ken ik wel wat. Ja, krijg een boordje voor die zaak. Zet een vloeistermotor op de achterkant. Tja, heel iets motorke. Mooi iets boordje. Dat is echt cool. Het is echt een lief. Ja, ik ben steeds grutters, is dat nog? Heel tijd in grutter. Tja, hier liggen je motors en ruutjes. Wel cool, in het zwart, ja, hè? Vind ik wel vet. Is die wel Hartstikke mooi? hit, jong. Oh ja, dat is wel weer, ja. Dan baast hij natuurlijk de kont. Komt op zitten. Nee, dat is weer. Nee, dat is extra. Ik vind het wel stoer steen. Ja. Maar ja, dan hebben we een verbaande kont, dat ik er net leggen. Nee. Als je hier is de indeling zien, jongens. Mami zit sleepbed. 2 bedden. Als je 3 bent, sure. Hier een 2-persoonsbed, daar een 2-persoonsbed en hier is nog een in. Misschien zit direct nog weer een onder. Dat is een stapelbed, is dat? Ja. En dat is heus nog. Ja, net Leo, dat zit hier. Ja. Deze is wel helemaal mini. Voor jou 150 euro. Kijk toch wel in, jullie? Dit is een lied. Ik denk net dat het goed komt. Maar heel lang net. Nou, met Planken. de motor erachter net. Of vallen zit erachter? Zie je. Oh ja, dat gaat een beetje mal. Ja. Ja. Oh, heerlijk. Dit is echt leuk, hè? Zo'n stuurke erin. Ja. 250 pk. En dan achter dit boordje heen. Die en dan hier. Ze is lekker, hè, jongen? Weet je het heen? Ja, natuurlijk, maar ik doe er even in. Afrika, nou, dat is lang varen. Dat laat je wetter. Nou, Afrika daar wel. Maar in Afrika net. Nou, net zo vol in Afrika, nee. Waterzoekje? Nou ja, nou, shimmerruim. Wat haast? Badje. Dan probeer je hem in de maan te gooien, heel dan. En dat de goal.
Doe je maar in de mand. Wat is dat? Een keutel? Harre, para, neus tegen. Sjonkt. Ah, best verliefd. Op waar best verliefd? Op me? Oh, yes. Yes. Mami, deze is leuk. Oh jee, die is leuk. Die is leuk. Sure. Die is nou iets. Een hoenenzwemvestje. Dus ik kan hem zo optellen dat er in het water valt. Dus dan zou je het pakken. Dan zetten ze me gewoon op een groen. Anders lezen ze aan al. Lezen ze beneden. Hey. Nou, dat zijn. Oké. Maak eens de stapel. Maak eens de stapeltje. Ja. Oké. Mama? Nee, zak in. Nou, kom eens even naar binnen. Huisje. Gaan we maar al in vers, want het zit net nog een relingje. 2 trapjes. Bank. Een bank. Ja. Tafeltje. Hier een berg. Een keukentje, denk ik. Een shirt. Hier is op zitten. Wasbakje. Mami, hier is op zitten. Ja. En hier mijn stoeren. Ben je net heel heet. Als die stond. Oh jee. Je kan nog in je huis zitten voor als je in bed. Kijk, ik kan het waar zitten. Dit is al mooi, hè? Oh, mijn Chanel, hier is een bedje. Wat is dit? Is je mijn Chanel? Wat is Dit is een bed. Wat is dit? Ik denk dat dit gewoon een kast is. Tja, kledingkast. En ik denk dat dit een wc is. Zie je dat? Ah, dat is een wc. Ja, maar dat is iets haar paken bij in de camper, toch? Ja. Ja. Dan kan je mooi zitten, boeten varen. Een dakje erop, een dakje kan kiepen, een ticht. Kan je boeten en binnen varen. Dat is wel lekker. Als het een rijke stuk varen. Ja, stwoltje. Mooi man. Hier nog. Dan maar voorzichtig, jongens. Ho, ho. Zie je, er zit een zonnedekje varen. Dan kun je lekker hier chillen als het mooi waar is. Lekker zonnebaden. Hier, hè? Oh, heel net via erin. Hey, jullie. Ja. Ik heb echt nog Zo zijn binnenje. Hij is ik ben. hoe stappen. Zaken, doe even voorzichtig. Rens me gewoon even om als Jesje in was. Ja? Keukentje. En pen aan, hè? Maar het is net een boot naar de Prinsje, jongens. Ja, potverdikke. Sommige boten kiezen van hoes van Keerpje. De meesten. Dat is even shit. Dan zijn we hier binnen. Dit is al ietsje litser dan hoor. Kan ik net stingen? Die horen kon stingen. Dat is toch wel lekker, Jelke, hè? Dat is wel weer roem. Ik wil de Een beetje bukken, dat is een beetje jammer. Maar wel mooi. Maar ja, ik zei, die horen kon stingen. Ja, Je nou, was ik bukken. kijk net. Dat ik ook net iets. Nee, doe je wel stop. Nee? Nee. Oh, ik wil. Maar met me Nou, dan kun je height net maar maar straaien. Oh, er is de vinger ertussen, hè? Oepsie, tuut erop. Waar, dat is het? Oh, ja, toch weer wat oors, hè? Oorindeling. Ik vind dit ook wel leuk, zo'n bank. Tafel, ik is hier met tegenaan. Dit is volgende keer Kooltjes draaien. Ja. Mami, kom maar een lekker vissen. Ach, sure, hier zit gewoon nog een bankje. Dat is toch leuk? Want ik is lekker al in, lekker zalm. Ja? Ja, doen we wel. Ik net, denk ik. Nee. Vast net. Hield ook echt precies. Ja, mooi man. Welke boot vond je tot nou het mooist? Van alles. Van alles. Oh ja, dan die eerste. Maar ja, dan konden we net binnen zien. Hè? Misschien vonden we er binnen wel net mooi. Oh, een hele subhoeken. Ik wil heel graag op, maar ik ga Ja, alleen maar als je zwembroek maakt, dat weet hem na. dit wit hier en hier dan zwembroek. Maar we hebben nog in de auto een zwembroek. Dit is cool. Oh, jong. Ik ga nog eens zin in de sim. Dan kunnen we mooi op een vier in de theatertuin suppen, joh. Ah, heerlijk. En ik ben gewoon... Nee, dat was net Scott. Dit is wel cool. Scott? Oeh. Ik mag er net in kukelen, hè. Goed koud. Dat is een wemboordzaken. Maar ik vind het net heel... Nee, vind je het net jelden als een boord? Dat is het toch wel? Ik kan direct maar varen, ja. En hoe is het met varen kist? Dat is grappig, toch? Raar. Raar. Dit is knap zaken. Die kan goed schilderen. Zie hé. Nou, Een heel iets beetje dingetje bij ons, maar heel nou, knap. ik vind het heel knap. Ja, zie. Oh, dit is grappig. Kist het zien, hé. Zo langzaam. Nou ja, maar krijgt hoeveel gas als het juiste? Nee, nog maar net. Maak je dat? Dat weet ik niet. Zit er net bij dat net maar. Boten, het zaken. Alle macht. Als je het zag, dit is wel leuk likt. Ja. Maar wij spraken Beppen hun boord, we goed gedaan. Ik ga nog net zo'n mooi boordje hoe spraken Beppen hun, dus doe dan. Jawel. Ja? Die 12. Nou,
Ja, maar ik vind die verpakking hebben zo'n mooie roem van ben. Ja, dat dek is makkelijk. Ja. Eigen kermetje gaan we daar. Lekker. Maar je weet ook wel heel mooi. Zij is ook wel lekker dat het echt mooi waar is. Ja, daar ziet het. Eten? Ja, we zullen een hapje eten. Er ben nog zin in wat. Ik kijk wat trouwens. Ik kan het zin wat. Nee? Ik kan drinken. Oh, dat is toast. Nou, we zullen even een hapje eten. En hoe smaakt het er? Jij het lekker? Mooi. Even lekker eten. Nom, nom, nom. Is het net mijn heet? Is het met hem goed blaast? Beetje. Ja, lietse hapjes niet meer. Hoi, we zaken trouwens nog even. Wow, dat is hier echt een hele mooie redenboot. Dit is die van Boeten. Maar hoe zit hij er van binnen nu? Oh, maar ik denk net als Trotmeisterschap. Doe maar net. Je kan zitten, hierachter heb je. Ja? En daarbinnen kan sliepen. Die is cool. Met dan, die hier naast de knop was zo mooi. Hey. Die vind ik wel heel mooi. Dat is cool. Er is hier lekker zonnebaden heen. Ja, hetzelfde bij die zaak. Ja. Dus hele mooie bootjes. Doei. Wat is dit? Wie krijgt die nog? Past er nog wel zo'n PSA-gebied aan? Wat verdikke. Dikke fretters. En ik dan krijg ik niks. Hij pakt alleen een film. Oh, ik krijg de rotzooi. Ja. Nou, dan ben ik wel wend, hè? Zij gaat nog altijd, jongens. Zij gaat nog altijd. Oh, shit. Shit. Kist erbij? Dank je wel, schat. Dat is gelijk. Daar versteert het, denk ik, hè? Maar die reden is wel cool, zaken. Ja, niks mis mee. Oh, van summer ik wel lekker op Pakenbeppel en boord. Nou, ontzettend. Ga vocht in die en die van me heen. Alleen maar jou met Chip en Tantiel zo'n boordje ben ik er voor het best. Ja, met de troep maar. Als je jou kan je broen huid. Een groene boord. Een hybride boord. Elektrisch, hybride of verbrandingsmotor. Wat knippert daar, zaken? Provincie? Oh. Als dan iets dos wat net mij op het water, haal je ze die dan op? Kijk, wel sneller als de boot, denk ik. Oh, dat is een echte politie. Ja, shirt. Ja. Oh, dit is vet, zaken. Nou, maar ze heeft vrij niet van die man. Er zit nou ook een jonkje op, dus misschien mij dat wel even. Moet het rode knopje indrukken. Druk het rode knopje. Oh, dan mag je wat indrukken. Ja. Oh, ja. Oh, waar zijn we heen dan? Hij paak in grauw. Dit is vet. Hoe snel zou die wollen zaken? Wat denkst? Wat denkst? 120. Nee, dat hoop ik net. 94. Dat is heel snel op het water, hè? Ja. Was net graag 120 op het water. Dit is mooi, hè? 4 dat is veel leuker op de weg dan meteen. Ja, klopt. Ja. En het kletst dan, hè? Oh, de golfjes. Wel mooi weer zijn, hoor. Ja, wat mooi waren. Waterzaken lekker geweest. Ja? Oh, dat is wel leuk. Even knutselen, hè? Alsjeblieft. Ze hem die even in beet houden? Dat is leuk. Maar we kunnen maar jaren wel een knutselen, hè? Kassen. Bum, bum. Zie, dit is een soort reddingsboot voor op het water. Ja, dat is net een soort. Het is net een soort. Het is Heidi. Het is gewoon een 112 water. Ja, gewoon een soort politieboot. Ja, oké. Zo'n bootje, hè? 300 pk. En zie, hier is nog een jetski. Wow, die is groot. Oh, maar zie je. Een groot ding. Ik heb wel 3 man op, hé. Dit is voor de politie, hè? Is dat? Wow. Echt, als ik... Zo, waar je dit hier dan? Hallo. Een kwak kwak. Oh, je hebt ze netjes uit, hè? Goed opvoed, hè? Ja. Ik word toevallig een keer goed. Maar het is gewoon een onhaar, zei het al. Maar was zo'n haar of uit? Uit? Ja, is ik beter. Gaan we geen beschadigingen. Nou, kom maar. Gaan we eens even zien. Maar voor mij is die broer zitten. Ja. Oh, dit is cool. Nou, nog een keer dat het gemaakt. Ja. Ja, er wordt niet zin in. Acculeu. Helaas, pindakaas. Zo, ging je met Kajon in je? Tja, oh, dit is handig, ja.
Voor op de boot. En als er dan in het water valt, dan blijft het druwen. Als het op de fiets moet, dan hebben ze een luchtje. Ach, jongens, Sjen. Wat is En het? dan boord en Jachtjes. de rutte flessen. Wat zei ze hem, jongens? Moest je zien. Dit is een feest. Nou, En jachtjes hebben we gekregen. ik heb wel Voor op Sinterklaas. fiets. Dat liggen die wel feest. Het is feest. Ja. Ah, super, dankjewel. Voor alles. Dankjewel. Heb je al die verschillende vlieren? Dreeuwstijgers. Oh, druwstijgers, ja. Ja, ik verschillende vleren. Ja. Al die soorten touwzaken, kleuren en maten. Ik nog zeilboorden, die ga ik naar de shore zeilboorden. Oh. Net zo volle zeilboorden. Ja? Oh, dan ben je hier net die andere show van. Een aap aan het stuur. Hihi. Die is grappig. Go aap. Nou, maar de machine, jongens, zaken en hielden mij even in de simulator van de zeilboord. Dat is wel leuk. Kijk, je krijgt een passagier mee. Nou, maar recht. Dan doet hij het. Dit is cool. Ik wil hem heen. Stop! Ik hetzelfde hier een stukje zie. Ach, je had alweer wat neus van een orensimulator. Dit is wel leuk, hè, dat zaken, hè? Ik heb een beetje op PlayStation, want die zit eigenlijk al niks nog. Ja, wat zie je? Nou ja. Jim, als die hier motor in achteruit zet, dan draait het. Ja, goed. Nou, dit is het net, ja. Echt hoor. Hier nou echt nog even een rondje varen natuurlijk. Heel lang sturen. Stuur maar heel veel. Bocht om. Doe maar een bocht om. Ja, heel veel sturen. Dan kost de bocht om. Sturen, sturen, sturen. Ja, ja. Goed zo, nou draait. En erom. Ja, zo. Leuk op hoor. Ja. En stap maar. Ja, zo. Plangas naar varen. Ja, hier zit een auto. Een soort pompboot of zo. Plateauboot. Een plateauboot. Oh ja. Maar dan is het wel weer helemaal dik af van die auto's. Zie je, ik heb al je verschillende manieren van zien van die plateauboot. Maar hier is ze even. Hier net. Nee, ik kan een opbouw opdoen. Met een soort van die wemboot. Ik denk dat dit het wordt. Oeh, ja, correct wat. Leersbaantje. Jongen, jongen, jongen. Kijk erop. Nee, doe maar net. Ik ben net tot mij. Dit is mooie zaak. Dit past helemaal bij elkaar, hè. De waterscooter is heel in dezelfde kleur als de boot. Ligt wel een feestboot. Al de raas. Ja, dit is dus wel heel vet. Maar eens even een blikje werpen. Net ringen, hè? Even Sasje. Dit is cool, hè? Nou, en echt nog een scooter. Past er echt nog bij. Alle je beelkoor. Wel heel leuk dit, hè? Poep, poep, poep. Tja, een boothuis. De boot is achter toen 400. Oeh. De lusboot. Dus die lijkt wel droeg, hè? Die lijkt droeg. Maar plus boothuis. Nou, dat weet ik, hè? Die Wat een boot prettige is- boot, hè? Die boot is Oh, wat 100% in Nederland maken. Ja, is die dat erbij? Dat is goed. Waar zit dat? Oh, 100% made in the Netherlands. The Netherlands. Net de black pearl, maar de groene pearl. Wat is dit? Dat is de nice techniek. Kistje Wester, vast. Marifonen zak. Oh, nergens omkomen, nergens omkomen. Ja jongens, we binden terug. Wat een boot en wat een keus. Echt superleuk om samen te zien, maar dit is wel leuk, hè? Dit past toe mooi bij Hilda. Kist hem winnen. Koop een lot en maak kans. Oh, koop een lot. Ja, koop een lot. Ja. Nou jongens, wij zullen weer op naar Hoes. Het weer echt een hele leuke middag. We hebben je van alles zien en beleefd. Maar wij gaan lekker op naar Hoes. Wij zonden sinds vond je hem daar nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauw toenk omheen. En via het net de chill app te downloaden van die tablet of telefoon. En een night vlog. Hoi, hoi. Hoi. Hey hoi.